Yo, dit hier is voor iedereen die even niet bij zijn computer, zijn telefoon of zijn iPad kan. Om een storing of wat dan ook. En ik wil jullie toch even laten weten hoe ik erover denk. Dus, luister. Ik vind het leuk dat je net een tafel hebt gekocht. Ik vind het leuk dat daarover is geblogd. Ik vind het leuk dat je appels hebt geplukt. Ik vind het leuk dat je vakantie is gelukt. Ik vind het leuk dat je hond niet meer zo blaft. Ik vind het leuk dat je een peukje hebt gepaft. Ik vind het leuk dat je in Canada verblijft. Ik vind het leuk dat je in kapitalen schrijft. Ik vind het leuk. Ik vind het leuk. Ik vind het leuk. Ik vind het leuk. Ik vind het leuk dat je roze taarten hebt gemaakt. Ik vind het leuk dat de maaltijd lekker smaakt. Ik vind het leuk dat je kleine zoontje heeft geboekt. Ik vind het leuk dat je je vriendje hebt ontmoet. Ik vind het leuk dat je gekke ratje heeft geboerd. Ik vind het leuk dat je moest kotsen op de stoep. Ik vind het leuk dat je in Frankrijk bent geweest. Ik vind het leuk dat je in Frankrijk bent geweest. Ik vind het leuk, vind ik. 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 Vind het leuk. Ik vind het leuk dat je net een driehoek hebt gerend. Ik vind het leuk dat je fan bent van die band. Ik vind het leuk dat je een kastje hebt geverfd. Ik vind het leuk